Goedenavond en welkom bij een nieuwe aflevering van Focus, het programma waar het accent gelegd wordt op de activiteiten die voor u van belang zijn. Vandaag in Focus, regering in spoedoverleg bijeen met Surinaamse Vereniging van Journalisten. Operatie Veilig Suriname wordt geïntensiveerd. Korps Brandweer Suriname belicht vuurwerkperiode. Buitenlands beleid wordt in 2022 verder opgevoerd. En grijp de kansen aan in het nieuwe jaar. De regering is op donderdag 30 december 2021 in spoedoverleg bijeengekomen met de Surinaamse Vereniging van Journalisten. Reden hiertoe is de meest recente ontwikkeling waarbij er handgranaten zijn aangetroffen op het erf van de ware tijdjournalist Jason Pinas. De regering heeft besloten bescherming te bieden. Als ik het goed had, was het vandaag de granaten onder uw wagen. Bent u misschien geschokt? Ja, verrast zeker wel. En geschokt ook natuurlijk, want je verwacht dit soort dingen niet. Kijk, ik ben iemand die soms wel een grote mond kan hebben tijdens persconferenties. Maar ik ben niet iemand die ruzie zoekt of met in vijandigheid leeft met mensen. Ik ben iemand van vrede, ik hou van lachen. En wanneer je dit soort dingen ziet, dan doet het je toch wel wat. Kijk, we zijn journalisten. Het enige wat we willen is dat we in alle vrijheid ons werk kunnen doen. In dit stadium is het nog te vroeg om met de vinger te wijzen en of verdachtmakingen te doen. Ik wil toch wel even afwachten dat onderzoek. En wanneer het zover is, dan zullen we zien wie hierachter is. Maar geschokt zeker wel. En vrees, die is er natuurlijk ook. Ik maak me zorgen over mijn veiligheid. En natuurlijk niet de mijne alleen. Maar ook die van mijn familie, die samen met mij daar woont op het adres. En natuurlijk ook dat van andere collega's die ditzelfde werk als ik doen. Ten aanzien van dit geval, nogmaals. De politie is in staat om dit onderzoek tot in de diepte, tot in de breedte te doen. Dus wat dat betreft helemaal geen zaken waar we ons zorgen over moeten maken. Het onderzoek zal breed worden uitgevoerd in alle professionaliteit en middelen die nodig zijn om in te zetten om dit onderzoek te doen, zal ook worden ingezet. Maar sowieso denk ik dat de presidentsvisie in deze duidelijk is. En dat wat betreft persvrijheid de regering uitermate zorgvuldigheid wil betrachten. En vandaar ook dat er dit soort incidenten, dit soort situaties er zijn. Met de meeste urgentie moeten onderzoeken. En moeten afkeuren ook. Maar afkeuren heeft natuurlijk een tweeledig aspect, mening hier. Afkeuren in eerste instantie op basis van de norm. Er komt nog een moment waarop je moet afkeuren op basis van het onderzoek dat is gedaan. Dat is dan afgerond. En daar zijn we nog niet. Maar in ieder geval het principe, de norm, de waarde, het recht kan niet betreden worden. En de rest komt dan zelf nog op basis van de resultaten van het onderzoek. Maar we moeten ook wat dat betreft de onafhankelijkheid van het onderzoek kunnen afwachten. Nou, ik ben in elk geval blij. Blij met het feit dat de regering zo snel ons heeft uitgenodigd als journalisten. Ik ben blij met de toezegging van zowel de minister van Buitenlandse Zaken, minister Ramdin, en zijn collega Amoksi van Justitie en Politie. Dat alles aangedaan zal worden om het onderzoek goed en effectief uit te voeren, zodat we kunnen weten wie hierachter staat. En ik ben ook blij met de toezegging van beide ministers. Eigenlijk kun je zeggen vanuit de overheid, de regering, dat ze ervoor zullen zorgen dat niet ik alleen, want in dit geval ben ik het, maar ook andere collega's, journalisten, mogen rekenen op de veiligheid van, op de bescherming van de overheid.
De gewelddadige roofovervallen en reeks van andere criminele activiteiten hebben de regering ertoe bewogen de operatie Veilig Suriname verder op te voeren. De politie zal in dit kader haar zichtbaarheid landelijk verhogen. Judith Drachtenstein, over bestrijding zware criminaliteit, roept de samenleving op een bijdrage te leveren. Inderdaad is er momenteel sprake van een criminaliteitsreeks. Het is niet ongebruikelijk tegen deze tijd van het jaar. Het is een terugkerend iets. Maar inderdaad hebben we momenteel zware beroevingen met veel geweld. En eventueel ruzies, communicatiestoornissen die uitlopen in schiet- en steekpartijen. Mevrouw Drachtenstein, als ik specifiek inga op de case Reddy Dotti. Wat heeft zich precies daar afgespeeld en wat is de update die u ons kunt geven? Inderdaad hadden we gisteren verschillende beroevingen. In de omgeving van Reddy Dotti. Er zijn een aantal personen beroofd door een groep mannen, neem ik aan, die gemaskerd waren en in camouflagepakken gekleed waren. In eerste instantie, door die hele chaotische situatie, was doorgegeven dat er door mij, op een bepaald medium, dat er 3 personen waren aangehouden en is zelfs gezegd door de minister van Justitie en Politie dat er 8 personen waren aangehouden. Het is naderhand gebleken dat er inderdaad een groot aantal mensen waren opgebracht. Nadat die mensen gehoord zijn en gesaved zijn, is gebleken dat er geen enkele verdachte in deze berovingen, ik zeg duidelijk beroevingen, zijn aangehouden. Er zijn 3 personen waren in eerste instantie aangehouden. Niet als te zijn een van de daders, maar het gaat in deze om 2 illegale Brazilianen die intussen in een bewaring zijn genomen na overleg met het Openbaar Ministerie. En de enige man, tussen haakjes verdachte van binnenlandse afkomst, is na te zijn gehoord heen gezonden. Een van de slachtoffers had hem samen met die Brazilianen aangewezen als te zijn de daders. Maar u begrijpt dat als personen gemaskerd zijn, in camouflagepakken gekleed zijn, kan je ze niet herkennen. Misschien via hun houding of dergelijke, maar er is geen sprake geweest. Er is geen sprake dat er verdachten in deze zaken zijn aangehouden. Ze zijn nog voorvluchtig. We doen een beroep op de gemeenschap om ons te helpen deze daders van deze brute roofovervallen, waarbij 2 personen het leven hebben gelaten, de justitie te helpen deze personen in te rekenen. En tot slot, mevrouw Drachtenstein, vanaf vandaag is de lockdowntijd teruggebracht naar 9:00 s'avonds. Zullen we na de lockdowntijd ook politie zien op de weg voor de veiligheid? De politie werkt eenmaal 24 uur. Ze zijn eenmaal 24 uur in dienst. Ook na lockdowntijd zal de politie surveilleren en andere activiteiten uitvoeren. Ik kan u jammer genoeg niet vertellen wat we precies gaan doen, omdat wij de pakkans dan zullen verkleinen. Maar de politie is eenmaal 24 uur bezig, ook na lockdowntijd. Het jaar 2021 loopt over enkele uren ten einde. Het is traditie dat er in de periode naar jaarwisseling toe vuurwerk wordt afgeschoten. Het Korps Brandweer Suriname is de aangewezen instantie wanneer het gaat om veilig afschieten van vuurwerk. U hoort Olden Pinas, hij is adjunct hoofd brandmeester, tevens voorlichter van het korps.
Deze voorlichting bestaat uit community safety. Dat wil zeggen, we gaan de verschillende buurten in. We gaan met onze flyers. Ook hebben we sinds vorig jaar bikers, brandweerbikers. En de bikers worden ook ingezet. We doen de verschillende mediahuizen aan. Ook via social media geven we de informatie aan de gemeenschap. De controles in de vuurwerkwinkels die verlopen vlot. Er zijn wel bepaalde problemen geconstateerd. We hebben bijvoorbeeld gisteren in een winkel aan de Kasabeholeweg opgemerkt dat een winkelier vuurwerk verkocht aan een minderjarig meisje. We hebben hem natuurlijk een standje gemaakt. Verder hebben we ook opgemerkt dat de meeste vuurwerkwinkels niet beschikken over kleine of draagbare brandblusapparaten. En een ander geconstateerd probleem is ook een emmer met zand die ze voorin moeten hebben. Als een roker binnenkomt, dat hij dan zijn sigaret dan daaruit maakt. Maar voor de rest verloopt het redelijk. En hoe vangt u dit dan op? Krijgen ze de ruimte om aan deze zaken te voldoen of wordt de winkel gesloten verlopen? Nee, terstond moeten ze maatregelen treffen. Er moet terstond een emmer met zand komen. Ze moeten hun brandblusapparaten terstond verwisselen. We gaan dan andere winkels aandoen en we geven ze misschien een uurtje bij terugkeer. Dan moet het gerealiseerd worden. Heeft u reeds calamiteiten opgemerkt ten aanzien van bijvoorbeeld verkoop van verboden vuurwerksoorten? En zijn er reeds ongelukken voorgekomen? Wat betreft verboden vuurwerksoorten, de afdeling preventie van de brandweer houdt zich bezig met het controleren en, van de vuurwerkcontainers. En tot op dit moment zijn er geen verboden vuurwerksoorten het land binnengekomen. Ten aanzien van de vuurwerkslachtoffers, helaas hebben wij één vuurwerkslachtoffer geregistreerd. En dat is een 69-jarige mevrouw. De buurjongens waren bezig vuurwerk af te schieten en hebben het gegooid op de erf. En ze heeft een wond aan haar hoofd van overgehouden. De verboden vuurwerksoorten zijn ongeveer, laat maar zeggen, de Crazy Gang, Crazy Robot, Bin Laden, dat zijn de namen. Voorheen hadden we ze iets verboden en toen kwamen ze onder een andere naam. Bijvoorbeeld de Maripa kwam onder Marspa. Weet je, de Crazy Gang had je niet meer, dan had je Bin Laden. Ja. Maar nu werken we op de geluidssterkte, de decibel en de druk van de vuurwerksoorten. Heeft u nog enkele veiligheidstips die u wilt meegeven aan de samenleving? Ja, sowieso hebben we enkele veiligheidstips die we willen meegeven. Bij het afschieten van vuurwerk moet dat geschieden met een vuurwerkbril. Ook moet men vuurwerk afschieten met een vuurwerkaansteekstokje. In de volksmond zegt men wierook. Met gestrekte arm. En als kinderen bezig zijn vuurwerk af te schieten, is het belangrijk dat ouders erbij staan om te voorkomen dat er geen calamiteiten ontstaan. Een nieuwjaarsboodschap is dat wij hopen dat wij 1. Geen vuurwerkslachtoffers meer krijgen. En de gemeenschap, namens het Korps Brandweer Suriname, wensen we de gemeenschap een veilig en een gezegende jaarwisseling toe. De regering zal in 2022 haar buitenlands beleid opvoeren. Het feit dat ons land per 1 januari inkomend voorzitter van de CARICOM is, zal hieraan moeten bijdragen. Voor januari staat de regionale summit op het programma. Hier zullen buurlanden hun strategische toekomst bepalen. Wij spraken minister Albert Ramdien van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking. De president heeft inderdaad na een jaar een stukje reorganisatie plegen op financieel gebied, is hij begonnen met buitenlandse reizen. En we hebben verschillende gehad, naar Guyana inderdaad, om een strategisch samenwerkingsverband op te zetten. Binnenkort, op 20 januari, als alles goed loopt, zal de president van Brazilië hier zijn. En dan hebben we gezamenlijk een summit met de drie presidenten om te praten over de strategische toekomst voor deze drie landen, een stukje samenwerking. We hebben, de president heeft geparticipeerd via Zoom, virtueel dus, in vele CARICOM-bijeenkomsten. Dat is ook belangrijk omdat de president als inkomend voorzitter op de hoogte moet zijn van wat voor zaken spelen in CARICOM. De president is vanaf 1 januari onderdeel van het bureau van CARICOM. Dus er zijn drie voorzitters,
de inkomend voorzitter, fungerend voorzitter en de uitgaande voorzitter. Die vormen het bureau. Suriname wordt in de persoon van de president inkomend voorzitter vanaf 1 januari. En dat gaat door tot en met juni. En vanaf 1 juli wordt president Santokhi voorzitter van CARICOM. In die periode, tot eind van het jaar 2022, zullen er veel activiteiten worden ondernomen hier in Paramaribo, maar ook daarbuiten. Suriname zal eigenlijk de regio vertegenwoordigen in de wereld. Daarnaast heeft natuurlijk de president het bezoek aan Nederland gebracht. Heel belangrijk, omdat het eigenlijk een bevestiging was van het herstel van de politieke relaties. Op het hoogste politieke niveau. Ik wil niet te diep ingaan, anders wordt dit een lang gesprek. Maar we hebben Schotland gehad. Dat was belangrijk in verband met de klimaatsituatie. Suriname is een van de meest progressieve landen als het gaat om bescherming van ons milieu. Met 93% bebost en een hele negatieve carbonsituatie. Wat heel goed is. We zijn carbon negative, zoals ze zeggen, maar dat is een positief ding. We hebben het bezoek aan Dubai gebracht. Dat heeft een stukje follow-up. Dat zal komen in de komende maanden. Maar de bedoeling is dat op basis van dat bezoek Suriname dus investeerders aantrekt richting de verschillende sectoren. Daar worden al gesprekken ook over gevoerd. Dus naast wat het ministerie doet in termen van diplomatie en promotie en onderhandelingen, is het altijd prettig wanneer je een president hebt die op het hoogste niveau mee kan participeren en bevestigt wat het beleid is van de regering. Dat wordt verwacht ook, dat noemen we presidentiële diplomatie. En onze president heeft dat uitstekend gedaan. Ik weet dat de gemeenschap vaak denkt, het kost geld. Het kost inderdaad geld. Maar die kosten worden zo snel terugverdiend als je een paar goede investeerders krijgt. En bijna alle bezoeken hebben positieve resultaten opgeleverd. Dus dat geld is sowieso terugverdiend. De andere kant van de medaille is dat als je het niet doet, dan ga je niks verdienen. Dan ben je helemaal afwezig. Dus het zijn bepaalde investeringen die we moeten doen en die we gaan blijven doen. Anders gaan we ons land nooit kunnen ontwikkelen. Twaalf maanden, 52 weken en 365 dagen. Hier staan we dan, aan het einde van 2021. Het is voor de ene een jaar geweest van succes, voor de andere een jaar van tegenslagen. Echter, met vallen en opstaan zijn we er doorheen gekomen. We sluiten een jaar af waarin de COVID-19-pandemie zich onverkort heeft voortgezet. Er zijn uitdagingen en kansen geweest. Heeft u de gelegenheid niet gehad de kansen aan te grijpen, probeer het dan in 2022. Ga ook de uitdaging aan om u door middel van vaccinatie te beschermen tegen COVID-19. Sluit u 2021 af met het afschieten van vuurwerk. Wees voorzichtig en blijf alert. Dit geldt ook in het nieuwe jaar wanneer het gaat om uw gezondheid en dat van uw medemens. En met deze Focus-uitzending en wel Focus 691 sluiten wij 2021 af. Namens de Communicatiedienst Suriname, in het bijzonder het Focus-team, wens ik u een veilige en liefdevolle jaarwisseling en de beste wensen voor 2022. Goedenavond.